Hoi, dit is Joe. Joe, een dier, een hond, een dier. Nou, gaan we jou even wassen. En dan word je straks ontwold. Deze kruising Berner Sennenhond Labradoodle. En het is echt een vrolijke meneer. Het is een reus. We zetten hem even op hoogte. Als je zelf niet een hoogte, in hoogte verstelbaar bad hebt, ook dat je benen in de lengte verstelbaar zijn. Want het is wel makkelijker om hem te wassen op hoogte die past. Zeker zo'n mooie reus. Kipstrips. Van de Hornbach of de Jumper of de Pet Place of de Diersuper. Maakt eigenlijk niet uit. Maar elke hond is gek op kip. Strips. En als ze het mogen hebben, dan deel ik het graag met. Het is 100% kip, dus sowieso wel oké. Als een hond goed in de bol zit, merk je al dat je wat haar op je handen krijgt. Maar het is heel handig. Alles wat we zo meteen op onze handen hebben, dat hoeft straks niet uitgeblazen. Dan pakken we onze mengfles. Ik ben in dit geval heb ik 3 stuks gemaakt. We kiezen eigenlijk altijd een combinatie uit die het beste past bij een hond. En het toepassen in stappen of in één keer. Omdat dit een ontworhond betreft, hebben we de shampoo van Carbon Magic gebruikt. En de conditioner van Carbon Magic. Met een drupje Detangler en Shine. Het zorgt ervoor dat zometeen het wolde heel makkelijk uit te blazen is. Er staat ons nu de schone taak om een hond in te soppen. Als je dit doet en je wil je afdouchen, nou, je ziet al, je hebt zelf geen shampoo nodig. En wat wij gebruiken, de Carbon Magic Honda Shampoo, die is ook helemaal geschikt voor mensen gebruik. Als mijn shampoo op is, gebruik ik hem zelf ook nog wel eens. Wat een mooie jongen is dit. Ja. Dit is de reden die zometeen het werk gaat doen. Het echte werk. Ik doe echt slechts het voorwerk. Dat heeft als voordeel dat Iris niet nat wordt. Daardoor is ze altijd representatief. En ik achter de schermen ben eigenlijk altijd een bende. Maar dat zien jullie toch niet. Dus dan maakt het niet uit.
Niet recht, nooit rechtstreeks in de oren. Je weet waar het gat zit, kun je gewoon voelen met je duim. Dus niet daarin spuiten. Wat je ook doet, doe dat alsjeblieft niet. Niet in de oren, niet in de neus. Wat een schatje. Kijk wat een lieve kop. Je hebt het in de grote hoek die jullie hebben, dat die nog leuker is. Oh, wat een schat. Ik ben inmiddels nat tot mijn onderbroek. Ja, en dat is gek, want ik draag wel gewoon een schort. En blijf. Dus ja. Straal. Maar je voelt al dat de conditioner zijn werk heeft gedaan. Want ik ga er met mijn handjes doorheen. En het valt er bij het bossen uit, joh. Dat betekent dat Iris zometeen een veel makkelijker werk heeft. Even kijken. In en in zwarte haar. Het is toch gewoon mooi. Ik vind alle honden mooi. Ik ben gewoon fan. Oké. De rug hebben we gehad. Proberen we de schouder goed te doen. Hou er rekening mee dat alle shampoo echt... Dat is geen advies, dat is een verplichting. Alle shampoo moet eruit zijn uit de vacht. Dat is gewoon veel beter voor het beestje. Kijk, hier ligt nog maar een heel beeldje vol. Zometeen als Iris gaat ontwollen, jongen, dan is het hier een regelrechte bende. Alright. En dan hebben we hier ons wondermiddel. Een synthetische zeem. Nou, wat deze nou heel goed doet, is heel snel heel erg droog maken. Maar gesproken heb je 2 à 3 badlakens nodig bij zo'n grote jongen om hem droog te krijgen. Nou, met zo'n synthetische zeem gaat het allemaal een stuk sneller. Je neemt ontzettend makkelijk vocht op. En het voordeel hiervan is ook nog eens door de manier van gebruik, namelijk je maakt hem schoon en je stopt hem weer in het doosje. Dat moet met hand, lekker met handzeep. En je stopt hem in het doosje en dan heb je veel minder haar in je wasmachine. Moet je kijken, dat zit er nu in. Dat spoel ik straks uit, dat zit dan in het putje. Haal ik het uit het putje, komt niet in de wasmachine terecht. Nou, en mijn vingers gaan een stuk makkelijker lang mee met haar dan een wasmachine dat kan. Dus even schudden, kijk eens, het komt er gewoon uitgevallen. Alsof het niets is. Je bent vanaf nu het domein van Iris. Yes. Hallo lieverd. Hallo vast nog wat haar uit het bad. Want het gaat hier zo meteen heel hard sneeuwen. En dan blaast dit niet ook door de lucht. Ik doe even de buitenwand om, want Daan is natuurlijk een stuk sterker dan ik. In zijn armen. En dan kan ik me gewoon focussen op het blazen. En dan hoef ik hem niet constant omhoog te houden. Dus dat lijkt me wel zo prettig. En dan gaan we aan de slag. Krijg je nog een stukje koekje? Alsjeblieft. Die hou ik even in mijn zak. En dan gaan we los. Ik begin eerst weer zacht. Achteraan. En dan werk ik omhoog naar voren. Omdat ik achteraan de hond begin en dan langzaam naar voren werk, dan went hij aan het geluid en aan het gevoel van de blazer. En dan kan ik hem ook steeds verder opvoeren naar een wat hardere stand. Ik zet hem op gewoon alleen het ventilatiestand, want hij warmt uit zichzelf wel op. Het is hier al best wel warm, dus dan ga ik hem niet ook op verwarmen zetten. Goed zo. Gek, hè? Dan krijg je nog een snoepje. Alsjeblieft.
Oh, lekker hè. Goed zo. Goed zo, braaf. Braaf hoor, goed zeg. Goed zo, braaf. Nou, gaan we. Oké, het blazen van Joe is klaar. En hij ziet er echt prachtig glanzend uit. Het is echt heel mooi. Maar even een update van al deze haren. Zoals voorspeld ligt hier gewoon een hele sneeuwberg met haren. Zo, Joe staat op de tafel. We gaan hem even een klein beetje bijwerken. Zoals hier onder zijn oren. Die gekke sprietjes weg. Zijn voetjes even een klein beetje knippen. Zoals dit. En zijn nageltjes en hierachter. Dus daar nog even doorborsten en dan is hij klaar. Dat is echt groot, joh. Super groot. Nee, je bent echt heel groot. Ik punt er gewoon een heel klein beetje bij. Nee, dat hoeft niet. Goed zo. Dat is ook nieuw, hè? Ja, dat is gek. Je kriebelt tussen je tenen. Kriebelt tussen je teentjes. Ja. Ah, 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 papa. Goed zo. Een duimnagel. Kijken. Ik zie waar het leven zit. Prima. Hier knip ik eigenlijk niks af hoor. Gewoon een beetje
puntjes, hè? Puntjes knippen. Gekke. Even verzorgde tenen. Heeft hij een mooi grip op de grond. Hoeft hij niet zo te glijden de hele tijd. Nee. Ik wat een leuke voetzooltjes die heeft. Met een Dalmatier. Dat is toch te schattig dit. Hé, hey, wat heb je mooie voetjes. Heb je dat bij deze ook? Ja. Oh, zo schattig. Klaar. Kijk het verschil. Kom eens. Toch een beetje uitdunnen. Gewoon met een effileerschaar. Zet ik eventjes, want dit steekt heel erg uit. Zet ik omhoog. Zet ik hem erin. Even twee knipjes. Zet ik omhoog, twee knipjes. Zet ik knipjes. En dan kan ik dit weer eruit. En dan valt het net even iets platter. Aan de andere kant ga ik even precies zo doen. Dit is het. Oortje omhoog. Knip, knip. Knip, knip. Knip, knip. Kammer. Dat is beter, hè? Niet zo diep. Jo? Ja? Het staat dit alle kanten op zich? Heb ik een beetje te ruim gefeund misschien? Ja? Pluk aan de andere kant ook zijn oor nog een beetje. De hakken wel altijd even mooi recht. Nu met een gebogen schaar gaan aan. Niet super handig als het echt is. Nee, beter, hè? Ja. Goed zo. Even kijken hoe dit eruit ziet. Helemaal goed. Ik ga niks aan de broek knippen. Staart ook niet. Hij heeft eigenlijk niet echt te veel haargroei. Ja, veel onderwol, maar. Maar dit was ook zijn eerste keer, dus als ik niet vast zat er nog in. Ik doe het op zijn oor ook een beetje uit. Het is niet heel makkelijk te plukken. Maar dan sluit het wel een beetje meer aan. Heb je niet zo'n wilde bush op zijn rol staan? Oh, je bent zo schattig. Ja, je hebt een quizplay. En je hebt een quizplay. Oh, schattig. Beauty ben jij. Echt beauty. Een knoopje. Ineens. Ja, komt ineens een knoopje om de Hè? Daar ben je.
Hier een sokje. Ik wil maar niet, het is vies. Was goed lekkers, hè? Dat is zo goed gedaan. Heel belangrijk, alsjeblieft. Nou, Pauw, alsjeblieft. En nog een stukje. Oh, je kijk je ook lief. Wat zijn te doen, zo schattig. Nou, jongens. Ik doe nog even een parfummetje op. Echt, kun je zitten? Goed zo. Kun je... Oh, kun je pootje? Pootje? Oh, goed. Ja. Ik wil jullie weer ontzettend bedanken voor het kijken. Dit was echt... Wat een schat is dit. Ik kan helemaal niet wachten tot die volgende keer weer komt. Daan is ondertussen bij het bad aan het schoonmaken. Maar hij is ook echt super goed gewassen. Ik hoop dat je een leuke video vond. Heb je nog ideeën voor video's? Laat het me even weten. En zie ik jullie heel graag weer bij de volgende video. Doei doei! Hier, kijk. Alsjeblieft. Jokers! Kijk, Nova.